John Weijers verhuist. Scouting zoekt oud-kaderleden. Het is vandaag 1 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. In 2012 is het aantal inwoners in de gemeente Venray opnieuw licht gestegen. Op 1 januari 2013 stond de teller op 43.062. Een jaar eerder waren er 42.955 Venraynaren. Voor de gemeentelijke herindeling in 2010 hikte Venray jarenlang tegen de grens van 40.000 aan. Na de komst van de dorpen Blitterswijk, Gijster en Wansum telde de uitgebreide gemeente begin 2010 ineens 42.718 inwoners. Het aantal geboorten blijft vrijwel constant, net boven de 400. Vorig jaar werden in Venray 401 kinderen geboren, een jaar eerder 413 en in 2010 precies 400. John Weijers is geselecteerd voor het Nederlands team van zwemmers dat naar de World Transplant Games gaat. Maar niet meer vanuit Limburg, want John gaat verhuizen. Vorige week kreeg John Weijers het nieuws dat hij officieel geselecteerd is. De Spelen zullen deze zomer in Zuid-Afrika plaatsvinden. De focus bij deze wereldspelen ligt voornamelijk op het belang van orgaandonatie. Het doel van deze Spelen is mensen te laten zien hoe belangrijk het is dat mensen die een orgaan nodig hebben, dat die het ook krijgen. Want van tevoren kan een hartpatiënt of een nierpatiënt bijvoorbeeld amper de trap op. En als ze een nieuw orgaan krijgen, dan kunnen ze bijvoorbeeld een halve marathon kunnen ze lopen of sporten, ja, gewoon een heel nieuw leven beginnen. Dus het is gewoon belangrijk dat mensen orgaandonor worden. De Wansumse zwemmer zal voor deze Spelen niet meer in Limburg gaan trainen. John vertrekt namelijk naar het noorden van Nederland. Ik ga zelf verhuizen naar Friesland, dus ik ga het Limburg verlaten. Hoe komt dat zo? Vriendin, die woont in Friesland en we hebben besloten om daar samen gaan te wonen. Waar ga je in Friesland samenwonen? In Drachten. Op dit moment is Weijers druk aan het klussen in zijn nieuwe appartement in Friesland. Maar hij bereidt zich wel alvast voor om te gaan zwemmen in Drachten. Ik heb nu via een mail contact gehad met de voorzitter van het zwemteam. En nu moet ik zelf nog even beslissen in wat voor een trainingsverband en in welke klasse van die zwemclub waar ik ga trainen. Na 25 jaar in Limburg te hebben gewoond, lijkt het een grote stap om helemaal naar het noorden te gaan. Toch zal het voor John geen cultuurshock worden. Maar ik ben heel makkelijk om mij aan te passen. En ik kom al 3 jaar in Friesland. Dus ik ben het daar al wel helemaal gewend. Ik versta het Fries al goed, dus het komt helemaal goed. Wie wordt Venrays kampioen stijldansen? Die vraag staat zaterdag 6 april centraal als kinderen van 5 basisscholen uit Venray gaan uitmaken wie zich de beste stijldanser van de gemeente mag noemen. De finale is de afsluiting van het project Betere Kinderen door Stijldansen. Jorianne Jansen en Petra de la Roy van Dansschool Jansen Dansmasters begeleiden het project. Dit vindt voor de 2e keer plaats. De eerste editie was een groot succes. In 6 lessen krijgen de leerlingen de beginselen bijgebracht van 3 dansen: de foxtrot, de cha-cha-cha en de jive. Het aanleren van deze dansvormen wordt in een modern jasje gegoten. De kinderen dansen op top 40 muziek. De finale vindt om 5:30 middags plaats in de danszaal. Scouting de Peelspeurders zoekt oud-kaderleden voor een reunie die het bestuur speciaal voor deze vrijwilligers organiseert. Dit idee ontstond al in 2012. Toen werd door de Scouting het 75-jarig jubileum van Scouting in Venray gevierd met tal van festiviteiten. En tijdens die activiteiten kwamen er uit het huidige kader eigenlijk zoiets van, ja, we hebben zelf wel feest, maar eigenlijk 75 jaar Scouting in Venray moet feest zijn voor iedereen die de afgelopen 75 jaar zijn steentje bijgedragen heeft. En toen is het idee geboren voor een reunie voor oud-kaderleden. De Scouting heeft door het grote netwerk al 250 oud-kaderleden gevonden. Toch hebben ze daar niet iedereen mee kunnen bereiken. Maar je mist natuurlijk altijd wel iets en ja, we hopen toch, dat we toch iedereen wel kunnen bereiken. De meeste hebben we dus bereikt via een brief, maar op het moment dat mensen denken van hé, we kennen nog iemand die misschien niet een brief gehad heeft, nou ja, of via Pelemaas TV of via onze internetsite kunnen ze natuurlijk altijd bij ons terecht. De reunie zal zaterdagavond 23 maart plaatsvinden in het clubgebouw aan de Oostsingel. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie.
Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond staat er een herhaling van De Passie van op het programma. Zondagavond is het weekoverzicht te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht en morgen overdag blijft het droog. In de middag zijn er perioden met zon en wordt het 5 graden. Ook zondag is het droog, maar het wordt met 6 graden net iets warmer. Ik wens u een prettig weekend en graag tot maandag.